Skull Attack. Een dreefstikje vaartmissie. Als je net wist hoe het maat. Maar ik lees je hem eventjes uit. Hoe het makkelijkste dwank is natuurlijk. Als je wist hoe dit maat, dan haast het samen voor een ander. We moeten 3 security guards neutralizen. 1 security guard met een missile. 3 filtonje. Succes infiltratie. En binnen 300 seconden. Maar net meer als een equipment grade 5 broeken. En moest in combat fatigue moest de missie doen. Dat zijn alle punten om het maximale aantal punten te behalen. Wij gaan het dus een keer een beetje oors doen. En hoe, dat lees ik s'avonds even uit. Dus we beginnen op het base development platform. Alle resources die je broekt, die krijg je dan weer waarom. Dus dit is het geschikste platform om te beginnen. We beginnen hier. Op dat punt. En daar zetten we het aan. Wat we nodig hebben is het volgende. Primaire wapen. Het allergoedkeerste. De SVG 76 heb ik hier verbruikt. Meer is net nodig. Dan is het belangrijkste wat we uitkiezen moeten, dat is de grenade launcher. Dat is de CGM 25 en dan natuurlijk level 5, dus net hoger, want dan helst in het achievement net. Dus level 5 en dit wapen dat laat het makkelijkste terug, dus dan is het makkelijkste te broeken. WU pistol, leegste klasse, meer haast echt net nodig. Dan gaan we naar support. De Safe Hour, level 5. Het allerhoogste, dat is het makkelijkste. Dus de Safe Hour, level 5 nemen we mee. Meer hoeven we voor support net mee. Items, Night Vision, level 5. Ook wel belangrijk mee te nemen. Die broeken we aan nek. Om ons missie duidelijker te maken, fijn en makkelijker te zien. De tools, Fulton device, broeken we dus eigenlijk net. Daar kom ik zelf weer om. Want ja, dat kost te veel tijd. Dus Fulton device het allergoedkeerste. In principe ben we er nou. De karakter dat maakt het niks uit. Combat fatigue hebben we wel nodig. Let net op het bloedplakjes. Zet een beetje bloed op het uniform. We zetten uiteindelijk op 600 uur. Dat is mijn daglucht. Goed, we drukken voort naar recht op A om te spannen. En nou is één achievement om in te rijden met een rocket launcher. En het komt goed uit dat hier in staat. Dus voordat met een rocket launcher rijden, hebben we één achievement te pakken. Daarna geven we voort naar rechts Safe Hour plantje. En dat doen we ongeveer op dit plak. En daar zetten we ze eier zo vol mogelijk op één rietje dichtbij een ander. Dat is heel belangrijk. We hebben tolven van die dingen, dus ja, zet ze zo geschikt mogelijk naast een ander op een rietje, zodat ze mooi hun effect aan zien aankennen. Pakken voort en rechts het geweer en de night vision, zodat de skulls goed zien is wanneer het ze spannen, want het wordt aan een beetje hectisch als ze spannen. Nou, op deze manier is het het beste zien. Zodra als de jaren krijgt van hier they come, dan schiet hij maar in geweer zijn moer aan en dan pakt voort en rechts die grenade launcher. En dan is het van belang dat zodra ze spannen, dan ik voort en rechts beginnen te shitten, zodat ze dus in volle kracht rijden is. En hier gaat dus een beetje mis, want ik mist een peer. Dus maar gewoon shit blijven en deze die racket krijgt net, dus ik hoef nog gelukkig nog een maatje met mijn rifle. En daarmee hebben we deze missie beëindigd. Om het laatste punt nog te krijgen, dan moeten we dus eigenlijk dus nog 3 uitschakelen en extracten. Maar met de PC versie had daar eigenlijk geen tijd voor. Dus dan is het eigenlijk het makkelijkste om te zeggen van ik ging gewoon voor deze 6 punten en die laatste die viert ik. En dan kist het binnen een paar minuten haast het voorwander. En als dan die oren traai ik nog extracten mast en een headshot ja mast, want dan komt het eigenlijk ook nog weer op de hel, dan ben je vol meer tijd kwijt en dan kies de skulls ik vol minder goed uitschakelen. Dus ja,
Ik let het altijd bij dit aantal punten, 14.160 punten had en zoals die door het achievement erbij had, dan denk ik dus ongeveer op 18.000 uitkomst. Hier zoek ik nog even het maximale aantal punten inletten en de resources, maar toch een bug in de server was dan wel eens vaker inkomst. Dan staat deze teller die staat op 1.0 in het geel en dan ben in principe alle kosten voorbij en de punten worden net bij opgeteld. Dat is even jammer. Maar dit weer het. Tot de volgende missie.